It's your boy, Mr. Jukes for another video, no? Hello, weet maar, Mr. Jukes, ik goud binnenkort in team. Zie je het voor de harde, man? Kom ik Team Protigi, man. Kwaya. Oké, om vandaag te geven, op je? Sige. Nee, is je rechte naam van hem? Zano Zafta, man. Sige. Oké, Zandre Zafta. Maar wat kunnen we zo eindelijk van? Kan je niet like it explain like it? What's your type, Aya? Wat zou ik kunnen lang houden, man. Sige. Ah? En niet kunnen met de klink. Hoe kom je nou van mooi? Angie. Like it, hoe moet dat skin is like it? Skin like it. Yo, nice boss. Yellow bone, nah, je fuck me nice. Like it, nee, but je had ook nog wel jouw kunst erin, hè? Maar jij moet je stel was nou weer. Just looking for Moki. Zie je ja, kies hem. Kataman. Win. Patuan. Nee. Patuan. Nice girl. Dit zijn alleen achter, man. Oké, nee, ons gaan de PV uit. Wat de PV uit? Kung di ka naman nasa wait lang, that's it no. Kasi ako kung hindi siya for it's for ako net it's dun with you. Ito klein iets. Ik was naar die kant op. Kom. Ang bigay ano ni. Gaan we dagje, hoe gaan het? I'm here with Max. Okay. Ang gadzay? Okay. Vandaar ook zijn man, vrouw, like het. Als ik mijn eerlijke opinie kan voor jou, het bij van vrouwen. Vandaag is hij hier met Mr. Jukes mee om. Kan ik iets vragen? Was het dagje zoveel? Lekker. So I'm here with Leandra. Okay, Leandra. Okay. Wat zei? Zukam. Okay, ik heb iets vragen weer. What's your like your type like it? Okay, like it's your skin like it, everything. Like so. Nee, meneer, lach, ik kom. Dit like it, kan ik zien. Wat lijkt je eigenlijk? En ook. Alles, like it, alles. Loop niet staan, loop niet. Tibal. Op met die aan gang. Wat jij er dan? Loop. Wat jij er dan? Daar hoor. Loop, zei. Loop. Nog Oké, waar was dat? Oké. Sibi, siapa om wat is jouw naam? Leandra. Zie je zijn ander kant in jouw naam? Oh, wat is je naam? Zie je niet de naam van? Zie je nou? Wat is je naam? Zie je? Sibi. Man, praat. No, just. Praat. Zie je? Gaan erin, hè? Ais. Lubelo. Saan nga na ano naam mo? Kung wat de man ook zijn, dan was hij light skin, hè? Eén dag is alles, hè? In zijn? Nee, yellow bone niet meer, bro. Yellow bone. Say score to, bonus point. O siya, mamaya. Yes, sir. Sugyo. So, ba't siya mga kasi mo siya? No, para ako pa, like, matamin siya. So, Ana ada semua, man. Kom lo, zaman ang may badait lo. Awapas. Para para uji like it, hot.